ik denk dat ik very 90s ben. Weet je, ik ben heel erg 90s. Mijn stem wordt geassocieerd met de jaren 90. Dus alles wat ik zal maken, zal altijd zeggen... hé, dat is die zangeres uit de 90 jaren. En ik denk dat het gewoon opnieuw gewoon ontdekt moet worden. En door mezelf en door het publiek. En wat ik erg leuk vind is dat heel veel mensen het nu weten. Oh, ze is gewoon uit Nederland. En dat is in ieder geval al een binnenkomen dat mensen ook wat makkelijker met me praten. In de verleden tijd dachten mensen van ja, dan ga ik niet meer praten. Dan moet ik Spaans praten, dat kan ik niet. Dus ik was altijd een beetje een muurbloempje in Nederland. En nu weten ze, oh, dat is die Marie José uit Termuiden. Dat meisje Marietje uit Termuiden. Ja, dat ben ik inderdaad. Maar mijn verleden hoort bij het heden en het heden hoort bij de toekomst. Dus wat dat betreft, ik omarm mijn verleden. Ik heb zo'n mooie jaren mogen beleven. Grote hits gehad. Ik heb op de mooiste podia's gestaan over de hele wereld. Dus het verleden mag niemand van mij afnemen. Ik ben ook nog altijd Luna. Ik ben ook gewoon nog onderweg in het buitenland onder de naam Luna. Maar in Nederland heb ik gezegd, nee, dit is nu klaar. Ik wil echt mezelf zijn. Ik wil me ook zelf uitdrukken in Nederlandse teksten. Ik heb wel nu een heel leuk plaatje onder de naam Luna. Samen met de gebroeders Co in Duitsland. Dus we gaan gewoon door hoor. 90s of niet. Ik ga gewoon tot aan het 2100, whatever. Mensen beoordelen je uiteindelijk voor je muziek. De muziek is het belangrijkste. Ik ben niet zo belangrijk. Ik ben degene die het inzingt. Maar het is de muziek. Ik hou van muziek. Ik kan niet zonder muziek. Ik kan ook nog niet leven zonder op de bühne te staan. Ik heb een hartstikke mooie en leuke dochter die heel getalenteerd is. Ze doet alles veel beter dan ik. Maar toch wil ik zelf ook nog af en toe even een dansje wagen en even een liedje doen. Ooit gaat het misschien wel eens voorbij, maar die koorts heb ik nog steeds. En verwarrend, nee. Je moet het gewoon, de muziek beoordelen. Eigenlijk zijn de artiesten, die zijn niet zo belangrijk. We maken onszelf wel belangrijk, we staan in het spotlight. Maar het gaat om de muziek. Dus